graag de heer Van den Broek het woord geven namens de stemcommissie. Er zijn 18 geldige stemmen uitgebracht. En als die wethouder is unaniem verkozen. Ik wil de stemcommissie bedanken voor de inspanning en zich ontbinden. En dan wil ik eigenlijk meneer Nieuwenhuis naar voren vragen voor zijn verediging. Ik wil er aan staan. Ik verklaar dat ik, om tot wethouder benoemd te worden, rechtstreeks, noch middelijk, onder welke naam of voorwendsel ook, enige gift of gunst heb gegeven of beloofd. Ik verklaar en beloof dat ik, om iets uit dit ambt te doen of te laten, rechtstreeks, noch middelijk, enig geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik beloof dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als wethouder naar eer en geweten zal vervullen. Wat is daarop uw antwoord? Wat verklaar en beloof. Dan ben ik bij deze beëdigd als wethouder. Gefeliciteerd en ik ga u een bos bloemen overhandigen. Dan kijken we even daar toe. Die emmer is ook niet zo mooi, hè? Ik wil eigenlijk voorstellen zo de vergadering te beëindigen en om dan onze nieuwe wethouder te feliciteren. Heel verstandig. En dat doe ik bij deze. Ik sluit hierbij de vergadering en ik nodig iedereen uit voor het informele politieke café. Dank u wel.